Bewoners van Park Moskou in Bergentheim zijn zwaar teleurgesteld in de gemeenteraad van Hardenberg. De gemeenteraad staat permanente bewoning van de recreatiewoningen in het park niet toe. Dit besluit heeft consequenties voor zo'n 60 huishoudens. En nou is er gisteren een besluit genomen in de gemeenteraad. Wat kunt u daarover zeggen? Ja, dat besluit heeft mij ontzettend verrast. Gezien alle gesprekken die we voor die tijd met de gemeente hebben, want we hebben natuurlijk heel veel gesprekken de laatste jaren met de gemeente gehad, heeft het me toch verrast. En met name de wethouder heeft mij erg teleurgesteld. Ja, wij wonen inderdaad op een recreatiepark, waar dus officieel niet permanent gewoond mag worden. Maar dat duurt al dus bijna 40 jaar. Dus wij hebben op een gegeven moment aanhanger gemaakt bij de gemeente van kunnen we daar eens niet over praten. Want het is toch een spannende zaak. Kun je blijven of kun je niet blijven? En wat vindt u ervan als mensen zeggen inderdaad van u wist dat u een recreatiewoning kocht? Waarom bent u dan nu zo verbaasd? Ik wist dat het een recreatiewoning was, dat weet iedereen. Alleen, het is door de gemeente jarenlang nooit gehandhaafd. Daarmee geeft de gemeente min of meer impliciet toe. Nou ja, je woont wel in een recreatiewoning. Maar ja, daar maken we ons niet zo druk om. Er is ook 40 jaar lang nooit iets over gezegd. Dus dan is het logisch dat de gemeente eigenlijk haar kansen heeft verspeeld. En in feite, nu achteraf, na 40 jaar lang zegt, u moet er toch uit, dan stel ik vast dat je als gemeente een niet betrokken, maar asociaal beleid voert. Ik woon hier in Bergentheim vanaf 1976. Ik heb heel goed bij de gemeente destijds geïnformeerd of ik hier mocht wonen. Ik was bekend met bestemmingsplannen. En de gemeente zei dat dat geen probleem was. En ook in ons koopcontract wordt het woord recreatiewoning nergens genoemd. Dus met dat idee bent u ook niet hier gaan wonen? Anders was ik hier zeker niet gaan wonen. Want ik ben gewoon, het was te bekend met recreatiebestemmingsplannen. Want u woont hier dan al ruim 30 jaar. Ja. Hoe is dat in de loop der jaren gegaan? Eigenlijk is dat al die tijd heel goed gegaan. Er is eigenlijk nooit wat gebeurd. Ja, we kregen af en toe een briefje van u mag er niet wonen. En u krijgt over 2 weken bericht. En dan hoorde je nooit meer wat. Dus de gemeente houdt daarmee vol dat ze gehandhaafd heeft. En dat is niet echt een consequent handhaven om niemand alleen maar een schriftelijk een briefje te schrijven. Dan moet je nog wel meer voor doen voor handhavingsbeleid. Maar wat de mensen op Moskou vooral interesseert, is natuurlijk wat hen nu echt te wachten staat. Dus ja, ik denk tussen nu en een jaar lang dat ik dan toch wel weet dat ik hier niet meer zit. En heeft u er al over nagedacht hoe u dat dan gaat doen als u eruit moet? Ik heb er wel over nagedacht, maar ik heb ook bedacht dat ik de consequenties daarvan niet kan dragen. Dat is simpel genoeg en met mij heel veel.